Hi guys, let me do my nails. My fake nails. They're going mom, but this Labubu nails. Children nails. I'm not a child. Yeah. So this one. Okay. So this is gonna use that, and we are gonna I press away. Okay, this nails so we got. Guys, I'm so nervous. This is my first time doing my nails for the second time. This stuff, but don't mind the background noise because because she wants umbrella that is I'm gonna take it from me. She wants an umbrella because now they are stressing about her because she is naughty. There's the glue. Okay. Let's see. I just pour all the stuff out. Don't make a mess, please, Manali. And it's gonna be like I don't waste my nails actually. I just keep them. And if I feel like no, today I'm gonna put those nails on, and then I do the nails on. So okay, let's go. This one is too small. This one is keep like so maybe I'm gonna put it no, that's too big. I'm gonna put it there, but no, I'm gonna put it here. Nali, kan jadi itu siap dun. Yeah. Jadi bangga kan deh. I see. Look at those. Yes, like those. And when I get hurt, it's hard. When I be like, oh, then I cry. I'll cry, baby. I'll cry, baby. I'll cry, baby. Feel is that bottle converted. I hate that glue. That glue when I get like so let's test if it's good. Okay, so first I do like anointed test for this. Okay, safe. Safe. So yeah, actually, first I'm doing the snail because the snail is always first. Let's do the thumb next. Look at how cute, and look at this cute. But that's it. Cute. This one is too big. I think it's gonna be in this. No, this is also big. They nailed it full. So right. Look at this. Yeah. Okay, let's go. It actually fits while I'm doing this, I'm scared to mess it up.
is done. But I'm just doing it just in case. So how does the pick? This one is too small to pick. But I think I'm literally shaking while I'm doing this. Okay, I'm gonna put this thing. This one here, maybe. Oh. Okay, I'm gonna put the dust thing because just like that one. It's drying. Okay. Okay. Look at it. It's shaking while I'm doing my nails. Let's go. Let's do this one for this. I'm shaking. So that is one.
silent because Ek kan praat dat ek to al me weer kan like this. Like Dit this. kan af tweede jaar daar. Ek sê jy dat dink sê en 'n ander klas ook en nog gaat op 'n ding ja. Waar gee dit? Ek kan praat dat ek al weer kom in plaas nou. Jy sê gaan jy stel sien nou nie. Wat er maar ze moeten ook na spoedkast. En hij was waar hij moest zijn. As juffrou meneer Denwell Dis dan moet jy dit doen. Oh, guys, I'm stressing out. Jy moet iets staan sê dit kom daar. Dit sal nie vir jou. Ja. Die goedjies wat jy nou doen op die laerskool. Baie goed sal word. Maar die hoërskool se goed gaan ons nee. Nee, daar was dit dan lief. Ek was net so op skool. My naaldwerk en ek het baie mooi begin met dit ding. Maar omdat ek my skrywe daar ek het agter gesit. Ek het nie aandag gegee nie, ek het baie goed gedoen. Dis kom my goed altyd agter gesit. Jy word my daar op Sy het gisterond op my skoot gesit. Nou gaan oupa hier verby. Nou het ek nou poep man, dit stink. Ek sê nie, jy het toch oupa. Die laagse jou. Sy het daar by hom op die bed gelê toe sy daar so. Sy sê hy sê boe. Sy is seer aan haar lywe. Ja nee, ouma se seer. Alsa gemaak. Maar van wie en dis af van dat ek kan onthou wat ek nie mag. As ek kind op. Ek kan onthou. Dis ek nog nie kan eintlik al by gedrink het. Kyk hoe ding was bokka daar. Kyk hoe ding was, ek was net so ding as ek hom meisie. Ek was ding seer. Maar die Here draas my man, ek is nou al optel. En verstaan jy dat ek nou wil die seer my weer tinge. Is dit te goed? Nee, 'n bietjie wat bietjie maak, jy moet 'n lang motie sit. As dit nou winter is, nee. Wat jy lang motie sit. Trek jy die lang motie sit onderaan as daar sit by jy. Die maar al bring jy die ding hier na toe. Waar gaan die reg maak? Daar so tot die naai. Is goed? Dan skryf jy haar goed. Dan kry ek my kamer. Jy skryf haar goed dit aan dat sy daar slaap. Dan gaan dit ons steeds vir oupa weer beras, net hy stukkie.
tolak kata ikau. Dia buat akin dia, mana? Sesuatu apa marah, dan sos ini mulut. Saya mudah aku dan sekali. Jullie hebben weer op de rechterkant zijn wel vier en boeken maak ik dit naar tussen. Er staan boeken bij je ogen. Niet zo meelig hebben ze. My side vanoggend Ja. is itinerary with us guys. Yes, you guys, yo guys, I do not talk to you guys. Wait, look at my setup. Look there. I'm literally shaking. Ik kan me en dan lekker kijken. Oh ja, wie? Ja, ze zei vrij klompje die partij. Waar wordt deze bandje klompje man? Waar staat deze ding op? Waar haal dan? Zai, kom ze klomp. The sandpit. Nee, die poppen dieren. By the sandpit. Mommy, by the sandpit. Want ik voel aan mijn werk voelt niet meer weer. Mommy, Jongens, ik was op dinsdag bij die weer. mommy. Ik zei voor die dochter, ik zit in die badkamer. Je moet daar die toilet daar, het moet buiten. Lekker koel. Ik zit in die badkamer, maar nou wil ik pouwen, kan je lekker pouwen aan leven. Dus ik zei van met eens, nou ik zo warm, ja, fladder niet. Van die warm. Ik zei in mijn t-shirt, en sparen naar het weet ik wil uitpaas hebben. Ze zei dat dat kan ook niet, dat mijn achter te zwaar. Dit is nou die arteritis maar inflammatie in mijn rug, het schiet op. Dan is nou die menopauze wat een blok, saam blok in die achterkant die pakt. Daarom begint hij zomaar vanaf te kloppen. Want ik moest gaan leeg. Hij heeft mij kon schade van, hij vlees het van hoe leeg. Ze daar opstaan, dan gaat hij jouw vlees nog niet zomaar niet doen. Wie hij dan maakt bij bakken. Hoe maakt hij mijn hart mee bakken. Ik krijg op. Het moet ook altijd gelijk zijn, want die inflammatie weer ook nog op. Dus ik sta op, ik ga naar binnen zitten. Ik ben lam, dus aan mijn benen is lam. Ja, begin toe. Toen bel ik die ambulance. Ik is al nog net bij gezegd, dan hier stop die ambulance, hulle slaap. Dan is op, ik is zo lam, ik ga dit met van. Dit nog niet, het is dus uit toe. Dat je mijn achtertoets en alles. Toen zei ik, nee man, dat is dan ik zei van, ja, keer gebeurt het. Toen zei ik toen maar, je moet nog een dokter gaan zien. Want hij ziet toen op het lang, en ik zie elkaar man. Toen kom ik mijn phone aan en met mijn hand zat in mijn top. Toen zei ik, staan op, ik heb dan wakker gemaakt. Staan op, en die doen die kadens. Maar het mijn jaar gezien, is het mijn jaar gezien. Het is ook, zij zegt, het is ook die inflammatie wat die arteritis maakt. Want die inflammatie is nog meer op de gezien. Het pinkpullen zijn, maar spoelt ik op. En het kan ook niet zo, dat die warmgloeden ook, dat willen ook rots die elkaar van die haag op de plaats. Maar die wonderlijkste van alles, zei ik, dit vat net zo'n paar seconden dat het weg. Want die wat in mijn lam maakt en ik kan uitpassen. Daar was ik van. Dan wil je daar een toilet op. Ik raak ook man, dus al. Ik zie hem op de vest. Hij is even niet gewoon. Zie hij, dit
Want hulle by die kliniek kom, ek sê vir dokter, die kliniek kom my gesê as dit te lank aanhou. Dis gevaarlik. As dit 'n polisie, maar is 'n ma sê vir my, ek ben dat hy dan goed. Bij de uitpassing is het dat ik gevaar dat een man op schok en dan bang ik naar hospitaal. Dus ik wil niet nog uitpassen, daar gaan om. Ja, daar gaan om. Okay guys, my Even final als ik nog op mijn benen bij lampen look. rijden, My ambulance moet nog komen. final levels. Wanneer ik denk een keer een This house looks like. Ze zal wel niet die elkaar. Hij kost aanvallen. Okay, thank you guys. Thank you guys for watching this video. You guys, thank you for watching this video. Make sure you guys like, comment, and subscribe. Come on. So, video. If I was, I can be the worst I was like, I had money. I could put one, I'm happy, I can get money, I can manage that. So this is what I use from the pillow, and you guys see it from the video. And guys, I'm gonna throw in the trash. This I'm trying to get this thingy out for the nails that is here. Maybe I need a nail for like something. I nail this, but because I'm shaving, I could just put that nail